Meer werklozen en minder vacatures. Het zijn een paar van de tendensen in de arbeidsmarkt. En vandaag werden de arbeidsmarktcijfers voor Flevoland voor dit jaar gepresenteerd. De hoogste tijd om het daarover te hebben met Hanny van Loon, regiomanager voor Flevoland bij het UWV Werkbedrijf. Goedemiddag, mevrouw van Loon. Ja, goedemiddag. Nou, het is overduidelijk dat de coronacrisis de arbeidsmarkt door elkaar schudt. Ja, dat klopt. Het is echt even door elkaar geschud. Want daar waar we vorig jaar van een hoogconjunctuur heel klein beetje zakten met de economische groei, is in maart, april, is de arbeidsmarkt op zijn kop gaan staan. In die, bij de eerste lockdown hebben we echt gezien dat we een enorme piek aan WW-aanvragen hebben gehad. En zie je ook dat op dat moment er bijna een groei van 24% op de instroom plaatsvond. Nou, dat is enorm. Dat is maart, april geweest. Een hoge piek. Vervolgens heeft het zich wel wat gestabiliseerd. En hebben we nou, in augustus zelfs een kleine daling van de WW gehad. Maar zitten we nu opnieuw in een ongewisse en onzekere tijd in de tweede golf waar we nu in zitten. Ja, en dat even als aftrap. En als we dan even kijken naar de sectoren die vooral getroffen worden. Hè? Grote krimp is er te zien in de uitzendbranche, de horeca, ook de luchtvaart. Ja. Hier in de provincie Flevoland, hebben we hier zoveel met de luchtvaart te maken? Ja, want wat je ziet is dat 1500 medewerkers van lucht bij Schiphol wonen in Almere. Dus en dat zie je ook hè, met op de arbeidsmarkt op dit moment. In Amsterdam is de kleur echt rood. En die rode kleur die verspreidt zich met name over Almere en Lelystad. En dan kom je toch weer terug op de pendel. En dat toch een groot deel van onze beroepsbevolking werkzaam is in de Randstad. En de luchtvaart, nou een sector die erg hard getroffen is. Ja, dat zien we dus ook in Almere terug. En nu zien we dus 25% meer werklozen ten opzichte van vorig jaar. Maar tegelijkertijd dus ook een daling in het aantal vacatures. Als je dan kijkt naar de vacatures die er nog wel zijn. Hè, matchen de mensen die nu werk zoeken met die vacatures? Nee, dat is de grote uitdaging die voor ligt. Die lag vorig jaar ook al een stuk voor. Maar daar waar we vroeger veel meer keken naar doorstroom binnen de sectoren, zul je nu veel meer over de sectoren heen moeten gaan kijken. Ja, want als je kijkt in welke... Ik wilde aan u vragen, welke sectoren moet je dan aan denken? Nou, dan moet je denken aan de sector zorg, aan de sector techniek en de sector transport en logistiek. Nou, die trek ik er even uit. Vandaar zijn nog steeds volop vacatures. En dan is het ook de kunst hè, om ook als je weer kijkt, maar heel even die luchtvaart weer als voorbeeld nemen. Zijn er nou stewardessen, nou even dat beroep als voorbeeld genomen, die een overstap kunnen maken naar de zorg? We zijn nu bezig met een traject voor leerling kraamverzorger. Daarin zijn mogelijkheden. Er zit ook een opleidingstraject van een jaar. En daarin is het juist voor de getroffen sectoren, maar ook de horeca, cultuur. Daar liggen wel uitdagingen. Ja, want als je bijvoorbeeld ook kijkt inderdaad naar mensen die in die sectoren hun werk kwijtraken, of die bijvoorbeeld als ZZP'er op dit moment niet meer aan de slag komen, dan kijken jullie neem ik aan ook naar welke vaardigheden je op dit moment eigenlijk zou moeten hebben om toch weer in de huidige arbeidsmarkt een plekje te kunnen vinden. Welke vaardigheden zijn dan belangrijk? Want dat bevestig ik hoor. We kijken steeds meer naar de skills. En waar je het dan over hebt is het oplossend vermogen. Want dat is een belangrijke. Samenwerken is een belangrijke. Creativiteit ook. En naast vakkennis natuurlijk. Maar oplossend vermogen. Oh, wacht even. Ja, daar ging de camera eventjes. Ja, de camera ging even om. Excuus. Kunt u de camera nog iets meer naar beneden zetten? Want dan weten we, dat kunnen we u echt heel goed zien. Ja, vervolg uw vraag alstublieft. Oké. Okay. We hadden het over de vaardigheden die kansrijk maken nu op dit moment op de arbeidsmarkt. Ja, samenwerken is belangrijk. Oplossend vermogen, maar heb ik al twee keer gezegd. Maar ook de creativiteit.
En het wendbaar zijn. Want dat zie je ook, hè? Mooi voorbeeld. Laatst sprak ik iemand en die kwam uit de amusementsbranche. Zat daar in de techniek. En die maakt een overstap naar hovenier. Want dat is ook zo'n beroep waar nog steeds veel vacatures zijn. Deed in zijn privé-tijd, werkte graag in de tuin. En heeft zo'n overstap gemaakt. Dat vraagt dus wat over anders denken en omdenken. Mm-hmm. En nou, dat is ook de wendbaarheid die ik net bedoelde. Ja, nu heeft u het over de wendbaarheid en het inlevingsvermogen en aanpassingsvermogen van potentiële werknemers. Zit diezelfde vraag ook wel een beetje bij die werkgevers? Die werkgevers zaten vorig jaar al ook op deze lijn. Omdat we toen in de situatie zaten dat er meer vraag als aanbod was. Dus toen zaten we ook al veel meer van wat voor ombuigingen en omscholingen kunnen we doen. En waren werkgevers ook veel meer bereid om te kijken naar goede krachten, mensen die gemotiveerd zijn en vooral naar skills kijken. En was dat op dat moment ook voor de werkgever een belangrijke basis om ruimte te maken voor sollicitanten. Kijk je dit jaar, dan is dat nog steeds wel het geval, maar dan schieten echt die drie sectoren waar nu nog steeds vraag is er bovenuit. Want in andere sectoren zie je gewoon dat de vraag naar arbeid erg is gedaald, dan wel. En dan heb ik het over de flexwerkers. Ja, dat toch al heel vlug die flexibele schil is afgeschaald. Ja, over het algemeen zijn er dus best wel veel zorgwekkende ontwikkelingen op dit moment. Hè? Veel mensen die hun baan kwijtraken. Ja. Zijn er ook nog positieve tendensen te zien in Flevoland op dit ogenblik? Nou, positieve tendens vind ik dat de partijen zoals we bezig zijn met werk en inkomen, dat die elkaar steeds meer vinden. Dat doen we binnen het regionaal werkbedrijf Flevoland. En dan heb ik het over werkgevers, werkzoekende organisaties, gemeente, onderwijs, UWV, provincie. Dat we echt de handen in elkaar hebben geslaan en kijken naar de voorliggende arbeidsmarktvraagstukken en daar ook scholingstrajecten op zetten. En dat doen we, want dat is even wat anders, hè? Het herstelpakket. Nou, daar wordt veel over gesproken. We willen ook veel meer insteken op het begeleiden van werk naar werk. Dat gaan we ook met voornoemde partijen doen. En willen we ook al met werkgevers, waar het water toch nou aan de lippen begint te staan, daarmee in gesprek te komen en te kijken wat voor initiatieven, bewegingen we in gang kunnen zetten. Ja, hetzelfde geldt voor... We zijn bijna door de tijd heen. Ik vroeg mij af, heeft u misschien wat geruststellende woorden voor de mensen die misschien nu net hun baan zijn kwijtgeraakt in de afgelopen periode? En die denken, ja, nu moet ik toch wel weer aan de bak. Hoe gaat me dat lukken? Ja, wat ik zou zeggen, maak een afspraak. Als dat nog niet is, hè, met een adviseur, een loopbaancoach. Kijk naar het LIA-werkloket wat we in Flevoland hebben. Daar staan de LIA-werktrajecten staan daar genoemd. Daar zijn ook allerlei overzichten van omscholingen en overstapberoepen, zoals die voorliggen. En ga het gesprek aan. Denk ik, wij zitten klaar met alle partijen die ik noemde om te kijken hoe we zowel de werkgever, maar ook de werkzoekende kunnen helpen om te voorkomen dat er werkloosheid optreedt. Heel goed. Hanny van Loon, regiomanager van het UWV Werkbedrijf hier in Flevoland. Dank u wel.